Klunen, het is voor altijd verbonden met de Alversterrentocht. Om het in snits en omkrieten makkelijker te maken, zijn er voor 14 locaties extra kluunvoorziening maken. Deze kluunbrug is maar de tocht 3 keer zo breed en zal boven dat net alleen nog bij de waterplaten komen te lezen. Dit hebben wij op 4 locaties, zo'n kaderconstructie, zo'n trapconstructie. Dan hebben we nog op 4 locaties kluuntaluuts. Dat ben een soort van flauwe trailerhelling vanuit het water. En we hebben nog een trein voor bregen waar wij een vlonderconstructie onder de bregen brengen. Voorheen water op de jongens voor de tocht op gewoon plakken naar wat in elkaar knutselen. Daar moest nevens het rajonhaat verroring in komen. Het kan net meer op een oude manier dat we zeggen van breng maar eens een pallet vol hout en we redden ons wel. Het moet wat gestructureerder en het moet veilig. Als het om het rayon snit slaat, kan de redensmol voortdurend onderboen worden. Alleen er is nog een probleem. Wij zijn er technisch er klaar voor. Het enige, we hebben water net in de hoorn. Het moet beginnen te vriezen. Ja, want dat je nou een jonker jou sjoggen, liep het er nog net echt op, hè? Ja, ik wil net de volle die kant uit zien. Het is nog wat te tin. En daarom wordt deze kluunbregen eerst maar weer afbrutsen.